Wat op de voorhand, maakt wel ruimte, maar mist dan de souplesse en komt niet te dragen. De galop is neerwaarts en maakt daar wel in ruimte. Nummer 302, tweede bezichtiging. Nummer 303, ook tweede bezichtiging. Nou, dat is een mooie score in deze groep. 4 hengsten krijgen een ticket voor de tweede bezichtiging. De nummers 299, 300, 302 en 303. So numbers 299, 300, 302 and 303. All 4 of them have a ticket for the second viewing. Met zijn nummer 304 ziet u in de baan Idool van Dijkmania Staten. Idool is een zoon van Nuttert van Dijkmania Staten uit Petronella van de Zonsgaten. En Petronella is een stermerrie van Beert 411. En de tweede merrie in lijn is Ster A, dochter van Heinze 354, gevolgd door stermerrie Itske A van Jurjen 303. Idool komt uit de merriestam 110. Hij is 4 jaar oud. Hij heeft een verwantschap van 17,2% en zijn stokmaat is 1,62 meter.
Number 304 is Idol van Dijkmania Staten. He's 4 years old, has a kinship of 17.2%, and his height at the withers is 1.62. Idol is sired by Nuttert van Dijkmania Staten, and he is a son of Ulrich 383. The dam of Idol is Petronella van de Zonsgaten. She's a star mare from Beert 411. Dus Idol komt uit de merriestam 110. Idol has a kinship of 17.2%, and his height at withers is 1.62. His breeder-owner, zijn fokker/eigenaar, is Douwe Dijkman en Jitske van der Wij uit Marsen. Met nummer 305, Gruttepier. Gruttepier is een 4-jarige zoon van Marcus 491. Zijn moeder is maar van de Damsingel, een sterdochter van Wiemer 461. Gevolgd door een sterpreferente dochter van Jasper 366. En dan komt Lopje V, modelpreferent AA van Leffert 306. Gruttepier komt uit de merriestam 15 en hij is ook vorig jaar al aangewezen voor de voorrijdagen. Hij is dus inmiddels al ster. Hij heeft een verwantschap van 18,1% en een hoogtemaat van 1,65 meter. Gruttepier is gefokt door A.J. van Dam uit Tietjerk. En die heeft hem ook in gezamenlijke eigendom met Hendrik Eppega uit Oudemeerdum. Number 305 is Gruttepier. He's a 4-year-old star stallion. And last year he also was selected for the presentation days. He's sired by Marcus 491. His dam is a star mare from Wiemer 461. Gruttepier has a kinship of 18.1%. His height at withers is 1.65. His breeder is A.J. van Dam, and he has
this stallion in co-ownership with Hendrik Eppinga. Mensen, het mag wel een klein beetje rustiger op de tribune, want de paarden krijgen er last van. Nummer 306 komt niet in de baan. Dus we vervolgen het programma met nummer 307. Met Hauke van de Nijmwanne. Een sterhengst van Nane 492. Hauke is 4 jaar. En zijn moeder is Wauw PH en Ster AA Merrie van Fritse 423. Het is een hengst uit de zeer sterk fokkende stam 8. Die eigenlijk keer op keer bewijzen goede gebruikspaarden te leveren. De volle zus van Hauke is Lana van de Nijmwanne. En zij behaalde superscores in de ABFP. 83,5 punten onder het zadel en 87,5 punten aangespannen. Waarmee ze een AAA-notering verdiende. Hauke is 1,67 meter. Heeft een verwantschap van 17,6%. Is gefokt en een eigendom van mevrouw José Mulschlegel uit Drachten. Nummer 307 is Hauke van de Nijmwanne. He's a star stallion, 4 years old, and sired by Nane 492. So he's from mare line 8, and that's a mare line that has proved to give really good and useful horses in all disciplines. So Hauke is kidship is 17.6%, and his height at width is 1.67. His breeder owner is José Mulschlegel in Drachten.
Dat was de presentatie van 307 van Hauke. Voordat die ring verlaat gaan we nog wel even Ludo feliciteren. Want wie is er vandaag jarig, Ludo? Wie wordt er 25? Lang zal die leven. Lang zal die leven in de glorie. Ja, in de glorie. Ja, in de glorie. Ja, hyper de piep. Hyper de piep. Wat kan harder, hyper de piep. Gefeliciteerd, Ludo. En het mocht van de voorzitter van de HKC even, hoor. Toch, Piet? En nummer 308. Gruthert van Lietse Vleren. Gruthert is een zoon van Lodewijk 431. En zijn moeder is Liebrich en Ster A. Mary van Chalbert 460. En de volgende generatie is een ster-preferente dochter van Oege 267. Presentatie van nummer 308 wordt stilgezet, dat is niet regelmatig. Met 309 in de baan de 4-jarige Hiddegee. Hiddegee is een zoon van Julius 486.
En zijn moeder is Willeke H., een stermerrie van Sjaard 320. Gevolgd door een stamboekmerrie van Adel 357. En dan volgt er een stermerrie van Teunis 332. Hidde G komt uit merriestam 34. En een halfbroer van Hidde, dat is Tinus. Die werd in 2017 aangewezen voor het Centraal Onderzoek. Hidde heeft een verwantschap van 18% en een stokmaat van 1,72 meter. In de ABFP haalde hij al een A-predicaat. With number 309 you see Hidde G. Hidde is a son of Julius 486. His dam is a star mare from Sjaard 320. Hidde is 4 years old and he descends from mare line 34. A half-brother to Hidde got an invitation for the central examination in 2017. Hidde is bred by the family Geerts in de Mortel and owned by P. Nouwen in Helden, Koningslust. Met nummer 310, IJsman van Dijk Mania staat er. IJsman is een 4-jarige hengst. En zijn vader is Nuttert van Dijk Mania Staten. Een sporthengst. Met als vader Ulrik 383. IJsman heeft als moeder Lellebel van Dijk Mania Staten. Een stermerrie van Tjalke 397. En de derde generatie merrie op rij is de sterpreferente Ann Abel van het Boekenhof. Een dochter van Oepke 266. IJsman heeft een verwantschapspercentage van 16,9 en een stokmaat van 1,64 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Douwe Dijkman en Jitske van der Wij uit Marsum. With number 310, you see IJsman van Dijk Mania Staten. He's a son of Nuttert van Dijk Mania Staten.
And his dam is a star mare from Chalke 397. Nan Abel van de Zonsgaten is zijn grootmoeder, een stermerrie van de Jasper 366. Iceman descends from mare line 50. His kinship is 16.9% and his height at width is 1.64. ...311 is absent. Nummer 311 is absent. En dus gaan we door met 312. Gerben R. Een sterren triple A-hengst. Een zoon van Jurre 495. En zijn moeder is Sanne R. Sterdochter van Beert 411. Gerben is dus al ster. En hij heeft ook al een triple A-notering dankzij een ABFP onder het zadel van 86 punten. En een ABFP aangespannen van 83,5 punten. Gerben komt uit stam 43. Zijn moeder is Italiana Z, een sterdochter van Ilke 382. Zijn grootmoeder een stermerrie van Leffe 306. En de derde merrie in zijn pedigree is Amalia Annie, modelpreferent, dochter van Heerke 254. En ook de moeder van Norbert 444. Gerben heeft een verwantschap van 18,3% en een stokmaat van 1,71 meter. Hij is gefokt door mevrouw L. Rijnga uit Sint-Anna-parochie en in eigendom van stoeterij Galper. With number 312, it's Gerben R. He's a son of Jurre 495. And his dam is a star mare from Beert 411. Gerben descends from mare line 43.
He's from mare line 43 and he got an ABFP test of 86 points, triple A predicate. His kinship is 18.3% and his height at width is 1.71. A full brother to Gerben, Jelte V, got an invitation for the presentation days last year. Met nummer 313, Hero van de Grubstal. Hero heeft een dubbel A inmiddels al achter zijn naam. Een zoon van IJzer, 489. En zijn moeder is Gaia van de Grubstal, Kroonsport, prestatie, triple A. Dochter van Norbert, 444. Hero komt uit merriestam 15. En in deze lijn komen ook de moeders tegen van stamboekhengsten Gaia 295 en Tjalke 397. Hero heeft zelf al een uitstekende ABFP-test gelopen met 78,5 en 80 punten. En zijn volle zus Farah Diba van de Grubstal liep een IBOP van 82,5 punten en daarmee een triple A-predicaat. Hero heeft een verwantschap van 18% en een stokmaat van 1,68 meter. Hij is gefokt door mevrouw Louise Hompen en Ralf Wijnmalen en in eigendom van Hans Boersma en Willemke van der Bij. With number 313, you see Hero van de Grubstal. He's a son of IJzer 489. And his dam is Gaia van de Grubstal, Crown Sport Prestatie Triple A, a daughter of Norbert 444. Hero already got an double A predicate thanks to a good score in his ABFP of 80.5 and 78. Full sister to him got a triple A predicate thanks to a very good IBOP. Hero has a kinship of 18%. His height at width is 1.68. And in his mare line you also find mares behind the Stadboek stallions like Gaia 295 and Tjalke 397. Hero is bred by Mrs. Louise Hompen en Ralf Wijnmalen en owned bij Hans Boersma en Willemke van der Bij.
Nummer 314, en dat is meteen de laatste hengst uit deze groep. Gjalt, 4-jarige zoon van Bene 476. Zijn moeder is Hinke Troede, een ster Merrie van Maurits 437. Gjalt komt uit stam 25. Een uitstekende moederlijn afkomstig van de Leijendekker fokkerij in Witmarsum. Onder andere stamboekhengsten als Jurre 495 en Gosse 526 komen ook uit dit lijntje. Gjalt heeft een verwantschapspercentage van 17,6% en hij heeft een stokmaat van 1,69 meter. Gefokt door de familie Leijendekker en in eigendom van Pieter Okkema in Witmarsum. Number 314, Gjalt. He's a 4-year-old stallion sired by Bene 476. His dam is a star mare from Maurits 437. He has a kinship of 17.6%. His height at withers is 1.69. Gjalt descends from mare line 25. And that's a very well breeding line. And you will find also the mothers of Jurre 495 and Gosse 526 in this line. Gjalt is bred by the Leijendekker family in Witmarsum and owned by Pieter Okkema. Mensen met het rammelbakje bij het hek, dat heeft er geen zin, je helpt de hengst niet.
Een mooie volle groep met de 4-jarige hengsten. 8 stuks maar liefst. En wij luisteren naar HKC-voorzitter Pieter Bergsma. Na 5 dagen vergeet je wel eens wat mee te nemen. Ik had mijn schrijfblok vergeten. Maar goed, ik begin met nummer 304. 304 was erg moeilijk te beoordelen. Het paard wil moeilijk stilstaan. Dat doet hij wel nog niet. We hebben er veel moeite mee gehad. Maar goed, paard nummer 4 heeft een voldoende edelhoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte, maar iets onderhals. Schouder is schuin en ook voldoende van lengte. Hij is voldoende sterk in de bovenlijn. Het kruis is lang, maar ietsje hellend. Het paard in de stap is hij wat kort en daar is hij ook wat takt in. In draf loopt hij wat in 2 stukken op de voorhand en mag meer ondertreden. De galop is iets neerwaarts en zou iets ruimer gesprongen mogen zijn. Nummer 305 wordt uitgenodigd voor de presentatie onder het zadel of voor de kar. Ook nummer 307 wordt voor diezelfde presentatie uitgenodigd. ...309, paard wat voldoende edel in het hoofd is. Heeft een lange, iets zware hals die ook wat diep uit de borst komt. Het schouder is schuin, ook voldoende van lengte. In de bovenlijn zou het paard wat meer bespiering mogen hebben. Ook kruis-lende aansluiting zou iets sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar is ook goed van ligging. Het paard is nogal wat sabelbenig en weekgekoot. De stap van het paard mist er wat ruimte en zou taktmatiger mogen. In draf is hij voldoende ruim, wat op de voorhand en mist hij wat souplesse en komt hij niet te dragen. De galop mag iets meer bergop. Nummer 310. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft een iets korte, zware hals, iets onderhals. De schouder is schuin en ook voldoende van lengte. Paard zou iets meer bespiering in de bovenlijn mogen hebben. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. En ook het paard is licht sabelbenig en wat onderstandig. De stap is voldoende ruim, maar zou meer spronggebruik kunnen hebben. In draf mag je het voorbeen meer uitleggen en is ook wat wijd in de voorknieën. En is wat traag en zou meer te dragen mogen komen. De galop is voldoende opwaarts en ruim gesprongen.
Nummer 312 is al reeds een sterhengst. Hij zou verder kunnen in het traject, mits hij geen C-lijn in de hals heeft. Dat is de beperking voor een verdere presentatie. Nummer 313. Een paard met, zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Hij heeft een lange, iets horizontale hals. Schouder is goed van ligging en ook goed van lengte. Het schoft op mooi over in de rug, maar dan zou hij sterker op de kruislendenpartij mogen zijn. En ook in de rug ietsje sterker. Het kruis is kort en zou ook iets meer lengte mogen hebben. Is wel goed van ligging. Het achterbeen is een beetje recht. De stap, het paard zou ook iets correcter in het voorbeenstand mogen zijn. De stap mag ruimer en zou ook meer tact mogen. In draf maakt hij heel veel front. Is hij ruim en goed ondertredend achterbeen. De galop is bergop en ook ruim gesprongen. Nummer 314. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een lange nek. De hals is voldoende van lengte, maar iets horizontaal. Schouder is wat steil. En de rug is hij sterk. Op de lendenpartij is hij ietsje strak. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard heeft voldoende kwaliteit in de benen. In stap zou hij wat ruimer mogen zijn, ook met meer tact. In draf mist hij wat souplesse en zou hij meer mogen ondertreden. De galop is wat neerwaarts en zou meer lichaamsgebruik kunnen hebben. Ja, en dat betekent voor twee paarden dat we ze straks nog terug zullen zien. Onder het zadel, dat is 305 en 307. Dus zij zullen een presentatie aan het eind, wanneer alle hengsten geweest zijn, hier in de binnenmanege onder het zadel nog voortzetten. We zijn naartoe aan de laatste groep hengsten. En dat zijn de 5-jarige en nog een 6-jarige hengst. En daar is de procedure hetzelfde als bij de 4-jarigen. Ze gaan dezelfde presentatie doen. En dan zal de HKC eventueel uitnodigen voor een presentatie onder het zadel of aangespannen. En dames en heren, ik begrijp dat het een beetje de vrijdagmiddagborrelgevoel is aan de rechterkant op de tribune. Maar we zouden het wel zeer waarderen wanneer ieder paard, iedere fokker, iedere hengstenhouder gelijke kansen krijgt in de presentatie. Dus het verzoek om even de borrel in de binnenzak te stoppen en rust op de tribune, zodat de paarden een eerlijke kans krijgen. Dank u. Met 315 Dreeuwis van Dijkmania Staten. Dreeuwis is een 5-jarige hengst. Een zoon van Gerben 479. En zijn moeder is Meinertje van de Zonsgaten. Kroon preferent prestatie. AA. En de dochter van Sierk 326. Dreeuwis komt uit de merriestam 49. En zijn moeder is Meinertje van de Zonsgaten. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,5 en een stokmaat van 1,68 meter. Dreeuwis komt uit een hele sterk fokkende moederlijn. Zijn halfzus Wilhelmina, dochter van Eiberts, werd dit jaar
eerste premiester op de fokdag van Touw uit Behoud. En andere 2 zussen zijn kroon geworden. Dat is Jansje van Dijkmania Staten van Eibert en Hester van Dijkmania Staten van Andries. Driehuis is gefokt in eigendom van Douwe Dijkman en Jitske van der Wij. With number 350 you see Driehuis van Dijkmania Staat. He's a star stallion of 5 years old. His kinship is 17.5%, his height at withers is 1.68. He comes from a very strong breeding mare line 49. A half-sister to Driehuis. Got a first premium star at the breeding day for Touw uit Behoud. 2 other sisters became crown. Driehuis has a kinship of 17.5%. And his height at withers is 1.68. En u kijkt naar nummer 317, Detmer van de Greitpleats. Detmer is al een sterhengst. 5 jaar oud. Hij liep al in 2021 mee in het Centraal Onderzoek en haalde toen de eindstreep net niet. Afgelopen jaar won hij in handen van eigenaar Age Boekema de competitie voor de Chase. En zijn verrolle broer Lutze van de Greitpleats. Het ging al een beetje hetzelfde bij het Centraal Onderzoek. Detmer is een zoon van Nane 492 en zijn moeder is een sterpreferente prestatiemerrie van Olof 315. Hij komt uit de merriestam 30, een sterk fokkende stam. Zijn halfzus is de bekende oud-kampioene van de fokdag, het Frieske Reithinder, Vrouwke van de Greitpleats, model AAA van Maaien 440. Detmer heeft een verwantschap van 17,8% en hij heeft een stokmaat van 1,68 meter. There you saw it, Detmer van de Greitpleats. He has a kinship of 17.8%. His height at withers is 1.68. Son of Nane, and his dam is a star preference prestatiemare from Olof 315. Detmer is gefokt door de familie Bauma in Nes
in eigendom van de familie Aag-Okkema in Siegerswoude. Met nummer 318, Edon van Groot Altena. Edon is ook een 5-jarige hengst en hij is inmiddels ster. Edon is een zoon van Julius 486 en zijn moeder is een model AA Mary van Oldrik 457. Edon heeft een verwantschapspercentage van 18,5 en een stokmaat van 1,67 meter. Hij komt uit de Merriestam 43. En dat is een predikaatrijke moederlijn. Want ook de oud-kampioen van de CK, Anne Rinske van der Brink, Ster Sport AAA, komt voor in zijn afstamming. Edon heeft op basis van zijn eigen talenten en zijn eigen resultaten ook al flink van zich laten horen. In 2021 werd hij winnaar van de Frisian Talent Cup onder Carina van der Bunt. En bij verschillende aanlegcompetities heeft hij uitstekend gepresteerd. With number 318, Edon van Groot Altena. Edon is a son of Julius 486 and his dam is a daughter of Oldrik 457. Edon has a kinship of 18.5% and his height at Withers is 1.67. Edon has won the Frisian Talent Cup in 2021 with his rider Corina van der Punt. And in different competitions he got great results. He descends from mareline 43 and that's a mareline with lots of predicates. Edon is bred by Piet Verwij uit Linteren en is owned, hij is in eigendom van Corina van der Bunt uit Ederveen. Mensen zal het nog een beetje rustig kunnen blijven. Het is nog een kwartiertje, 20 minuten. Dan mag u doen wat u wil. Maar klappen en stampen op de tribune, daar helpt u de hengst niet mee.
Met 319 in de baan Doede van Clyterp. Een 5-jarige sterhengst van Alwin 469. En zijn moeder is Venna van de Ordiek. Sterpreferente AA-merrie van Lutger 436. Doede komt uit stam 15. Hij heeft een verwantschap van 18,4% en een stokmaat van 1,61 meter. Doede werd ook in 2020 al reeds aangewezen voor de voorrijdagen. With number 319, you see Doede van Clyterp. Doede is a star stallion, 5 years old, sired by Alwin 469. His dam is Venna van de Ordiek, and she's a star preference AA mare from Lutger 436. Doede has a kinship of 18.4%, and his height at withers is 1.61. He descends from mare line 15. And that's a line with lots of predicates. His dam is star preference, and his grandmother star, and then a model preference AA mare. Doede got an invitation for the presentation days in 2020. His breeder is the combination De Vries Wobbles. En his owner, zijn eigenaar, Mrs. Monique Amico uit Marem. Met 320 Douwe van de Bijschuur. Een 5-jarige sterhengst van Tjalle 454. En zijn moeder is Reina van het Hiem, een stermerrie van Deutschen 420. Douwe heeft een verwantschap van 17,8% en een stokmaat van 1,72 meter. Hij komt uit de merriestam 103. Zijn moeder is een stermerrie, gevolgd door een stermerrie van Anton 343. En dan een sterpreferente dochter van Keimper 261. Douwe is in 2020 al eens aangewezen voor de voorrijdagen. En doet het momenteel heel goed in de sport onder Amazone Afke Weidenaar. Douwe is gefokt door B. Werkman in Foxwolde en in eigendom van de familie Weidenaar in Buitenpost. Number 320 is Douwe van de Bijschuur. He is a 5-year-old star stallion sired by Tjalle 454. And his dam is a star mare from Deutschen 420. De breeder is B. Werkman Foxwolde. And his owner is the family Weidenaar in Buitenpost. Douwe has a kinship of 17.8% and his height at withers is 1.72. In the year 2020,
He got an invitation for the presentation days, and now this Douwe is doing a really great job in the sport. En de laatste hengst hier in de kooi in de arena van vandaag. Biense T, nummer 322. Biense is een 6-jarige zoon van Taken 455. En zijn moeder is Jitske van de Broeklanden. Een stamboekmerrie van Uldrik 457. Biense heeft een verwantschap van 17%. En een stokmaat van 1,65 meter. Hij komt uit merriestam 50. Een lijn waar ook een stamboekhengst Anne 340 uit voortkomt. Biense is gefokt door Tawisga van Scheltinga Nijland. En een eigendom van Aaron Carpenter, Selbridge in de county Kildare in Ierland. Number 322 is Biense T. He's a 6-year-old stallion and the son of Take 455. His dam is a studbook daughter of Uldrik 457. Kinship is 17%. It heighted with us 1.65. Biense descends from Mareline 50, and this is the part of Mareline 15 where studbook stallion Anne 340 also descends from. Biense is bred by Tawisga van Scheltinga Nijland, and his owner is Aaron Carpenter Cartridge, Kildare in Ireland.
En daar lopen ze de laatste 6 hengsten van deze middag, van deze dagen. Een groep van 5 en 6 jaar oude hengsten. En ook hierbij de vraag aan de hengstenkeuringsjury welke ze nog graag willen terugzien aangespannen of onder het zadel. ...3:15 is inmiddels al ster. Die wordt verwacht voor een zadel- of karpresentatie. Ook 3:17 is inmiddels ster. Die wordt ook voor dezelfde presentaties verwacht. Hetzelfde geldt ook voor 3:18. Ook voor 3:19. En ook voor 3:20. ...3:22. Een paard met een voldoende edelhoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is lang, maar ook iets horizontaal. Het schouder is schuin en ook goed van lengte. Het paard is wat neerwaarts gebouwd en zou in de rug ook wat sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Het paard zou in stap wat ruimer mogen stappen. In draf is hij wat op de voorhand en komt hij niet te dragen en mist daar wat in souplesse. In galop blijft hij wat neerwaarts en zou hij wat ruimer mogen springen. Ja, en dat betekent dat we 7 kandidaten hebben die nog zich gaan presenteren. En dat mag aangespannen of onder het zadel. Aangespannen zou betekenen dat we naar buiten moeten. Dus als het een beetje mee zit, dan heeft onder het zadel toch wel de voorkeur. Dan blijven we hier fijn binnen. Dus de nummers 305, 307, 315, 317, 318, 319 en 320 mogen zich nog onder het zadel gaan presenteren.
Ladies and gentlemen, the Stallion Committee has asked 7 stallions for a presentation, driving or riding, and those are the numbers 305, 307, 315, 317, 318, 319 and 320. So if the stallions can be presented under the saddle, we'll stay inside. And if they are presented driving, we have to go outside. You'll miss a small part, but there are definitely quite a lot for under the saddle. We have to clean the arena and we'll be back with you in a few minutes. We gaan even de piste aanpassen voor de presentatie onder het zadel en we zijn zo dadelijk weer bij u terug.
En u ziet de eerste 2 hengsten al in de baan. Die zich komen presenteren onder het zadel. Nummer 305 is Grutte Pier. En die wordt gereden door Jacob van der Heijden. En 307, de andere hengst, dat is Hauke van de Nijmoorne. En die wordt gereden door de jarige jet Ludo van der Weijden. Niks over die paarden te zeggen, toch? Niks over die paarden te zeggen. Goed, ben je zover? Maar je mag nog wel een rondje rijden. Oké, we beginnen met de eerste hengst. Beoordelen in het werk. Neem even je tijd dat je de baan iets kunt zien, Jacob. Maakt niet uit dat hij ietsje fris is. Kun je me goed genoeg verstaan? Oké. Goed, kijken of je in die draf deze kant al een klein beetje naar voren en terug kunt. Dat je ondanks de spanning al een klein beetje kunt laten schakelen in die draf. Kijk of je nog een klein beetje meer kunt verruimen zo. Doe dat beide lange zijdes. En rustig weer terug en doe je dat aan de overkant nog een keer. Maak je zo'n overgang naar de stap en doe je een stap van hand veranderen. Hem rustig weer in de hand stellen en maak je een overgang naar de draf. Als je hem een klein beetje ontspannen hebt deze kant, doe ook weer beide lange zijdes een stukje midden eraf en weer terug. Je mag ook wel even doorgalopperen.
Als je een volte nodig hebt, doe rustig een keer een volte meenemen. Een klein beetje de spanning kwijt kunt. Probeer hem zo makkelijk ontspannen te houden in die galop. Dat je daar ook je hand weer kunt ontspannen. Je mag wel ietsje meer doorgalopperen. Dan maak je een overgang naar de draf. En doe je van hand veranderen. En als je hem op de andere hand ontspannen hebt, maak daar ook een overgang naar de galop. Probeer hem zo mooi op eigen benen te houden en ietsje arbeidsgalop te rijden. Nog ietsje actiever als kan. En rustig weer een overgang terug naar de draf. En dan maak je op de korte zijde een overgang naar de stap. En dan rij je rechtuit. Probeer hem ietsje uit te schuiven weer in dat stappen. Dan hebben we voldoende gezien van de basisgangen. Dankjewel. Ik zal de deur voor je open doen. Goed, dus onder het zadel blijven en dan onder het zadel weer terugkomen. En u ziet in de baan nummer 307 Hauke van de Nijmoorne. De 4-jarige zoon van de Nane 492. En hij wordt gereden door Ludo van der Weijden. Rij rustig even een rondje door de baan, Ludo. Schrik niet van de hekken als ze dicht gaan. Ter informatie ook voor de ruiters. Na afloop van de presentatie van alle hengsten in het werk komt de uitslag, maar hoeven ze niet weer terug in de baan of onder het zadel te blijven. Goed, begin met de draf linksom. Kijken of je hem iets actiever kunt voorstellen nog. Een klein beetje op de lange zijde een tempowisseling kunt rijden. En doe dat ook nog een keer aan de overkant.
Ga je nog een keer een klein pasje naar voren en rustig weer terug. En hou hem zo mooi op lengte. Dat je makkelijk ontspannen en op eigen benen houdt, Ludo. En dan maak je op de korte zijde een overgang naar de stap. En doe je een stap van hand veranderen. Mag je wel een klein beetje lengte geven dat hij ietsje je hand kan volgen. En doe hem rustig weer in de hand stellen in die stap. Wel zo mooi die lengte houden. Als je hem zo ontspannen op deze hand kunt laten draven, mag je wel ietsje actiever houden, Ludo. En dan doe je weer aan de overkant een paar passen verruimen en rustig weer terug. En doe dat nog een keer, volgende lange zijde. Maak zo'n grote volte. En doe je op de volte een overgang naar de galop. En als je die galop, als je volte nodig hebt, moet je hem gewoon draaien. En als het lukt, doe op de volte aangalopperen en dan daarna rechtuit. Probeer zo je arbeidsgalop te houden en daarin op lengte te houden en net zo actief op eigen benen. En maak rustig weer een overgang terug naar de draf. Dus zo van hand veranderen en doe hetzelfde op de andere hand. Als het makkelijk is om op de volte aan te galopperen, gebruik dan even je volte. En ook zo in die galop. Hetzelfde als op de andere hand. Hou hem zo mooi op lengte. Probeer je arbeidstempo te vinden. En ga je nog een keer rechtuit. Maak rustig weer een overgang terug naar de draf. En weer een overgang naar de stap en in een stap weer lengte geven. En rij dan de lange zijde nog zo'n mooie stap als je hem iets uit kunt schuiven. En dan nog een keer een diagonaal weer richting de uitgang. Nou, dit mag ook. Dat die stap makkelijk te beoordelen is ook vanaf daar. En dan bedank ik je voor je presentatie, Ludo.
En nummer 315, Driehuis van Dijkmania Staten, Ster. Een zoon van Gerben 479. En moeders vader is Sjirk 326. En Driehuis wordt gereden door Jitske van der Wij. Goed, blijf linksom in de draf, Jitske. En probeer hem mooi op lengte te houden. En gewoon ontspannen op eigen benen. En dan op de lange zijde een keer een paar passen verruimen en rustig weer opvangen. Hem gewoon zo in je arbeidsdraf iets actiever houdt en dan een paar passen naar voren en weer terug. Nog een keer op de lange zijde. En rustig weer opvangen en zo mooi van je afhouden. Probeer zo mooi verbinding te houden. Dan doe je aan de overkant nog een keer op de lange zijde een paar passen verruimen. En rustig weer opvangen. En dan wel weer actief doordraven in je arbeidstempo. Maak je op de korte zijde een overgang naar de stap. En doe je op de lange zijde, probeer hem ietsje uit te schuiven in dat stappen. Dat hij zo een beetje lengte kan maken naar je hand toe. Probeer wel daar verbinding te houden en weer ietsje actiever blijven rijden, ook in je arbeidsstap. Kan nog wel een klein beetje lengte geven. Je mag hem wel weer in de hand stellen. Rustig weer aandraven. En probeer zo in die draf ook je verbinding te houden en gewoon je actieve arbeidsdraf te houden. Oké, doe je een volte daar op de korte zijde en probeer op de volte rustig aan te galopperen. En als je de galop hebt gevonden, rij je rechtuit. Ook weer zo in die galop, op eigen benen, ietsje actiever. Gewoon mooi lengte maken. Maar probeer wel zo verbinding te houden. En nu op de korte zijde zo een overgang naar de draf. En van hand veranderen. En doe hetzelfde op de andere hand. Als het makkelijk is, doe je het op de volte. Rustig aan galopperen, linker galop. En dan ook weer in die linker galop een keer rechtuit. Gewoon in je actieve arbeidsgalop. Probeer zo'n mooie ritme te houden. Nog een keer hoefslag volgen en op de korte zijde weer een overgang naar de draf. Weer actief voorwaarts blijven rijden. En nu op de volgende korte zijde een overgang naar de stap. Dan probeer hem mooi op lengte te rijden in dat stappen. Dan doe je een diagonaal van hand veranderen in stap. Kijken of je hem iets van je af kunt krijgen. Dat hij zo makkelijk je hand volgt en dat je daar weer achteraan kunt rijden met been.
Mag nog wel ietsje van je af. Een klein beetje lengte proberen te maken zo in die bovenlijn. En dan bedank ik je voor je presentatie, Jitske. En met 317 ziet u nu in de baan Detmer van de Grijtpleets. Een sterhengst van 5 jaar. Vader is Nane 492 en zijn moeder is een sterpreferente prestatiemerrie van Olof. Met in het zadel Harmina Holweda. Goed, heb je hem los? Ben je er klaar voor? Hoor je mij goed? Oké. Ik zal proberen hem nog dichter bij mijn mond te houden. Begin gewoon linksom in de draf, Armin. Kijk of je hem zoiets op lengte kunt houden. Hij hoeft niet te veel spektakel te laten zien. Als je hem ietsje van je af kunt rijden en een klein beetje tempowisselingen kunt rijden. Dat je op de lange zijde ietsje naar voren en terug kunt rijden in die draf. En dan probeer daar ook weer die neus eruit te houden. En doe dat ook nog een keer aan de overkant zo. Klein stukje verruimen en rustig weer terug. En hou hem zo op lengte. Probeer daar die neus eruit te houden. En rustig weer opvangen. En dan probeer daar wel in je arbeidsdraf te blijven. Niet te veel terug hoor. Gewoon rustig je arbeidstempo houden. En dan maak je op de korte zijde een overgang naar de stap. Harmina doet in die stap ook een klein beetje toestaan. Kijken of je hem ietsje uit kunt schuiven in dat stappen. En rij gewoon de hoefslag rechtuit. Is het lastig om lengte te krijgen? Oh nee, hij mag nog wel meer neus eruit hoor. Ook in je draf. Gewoon rustig in die stap en mooi die neus eruit. Dan doe je een diagonaal van hand veranderen in stap. Oké, pak hem op de korte zijde weer op en rustig in de hand stellen. Maak je een overgang naar de draf. En dan volgende lange zijde weer een paar passen verruimen. En rustig weer opvangen. Weer terug naar je arbeidsdraf. En doe je op de korte zijde een overgang naar de galop. Dan kun je in die galop ook, als hij daar makkelijk in balans loopt, een keer een paar passen verruimen. Probeer wel gewoon je actieve arbeidstempo te houden. En je hem niet te klein laat galopperen of te zweverig krijgt in draf.
Ietsje meer blijven galopperen nog. Ja, of niet heel hard, maar dat je hem niet te klein maakt of te veel sluit. Gewoon makkelijk op eigen benen houden. Dit is mooi zo hoor. Maak zo weer een overgang terug naar de draf. En doe je van hand veranderen en op de andere hand een overgang naar de galop. Hetzelfde als op de andere hand, in die galop ook rechtuit. Een paar passen verruimen en rustig weer opvangen. Ietsje actiever blijven galopperen. Doe dat nog een keer op de volgende lange zijde. Dan maak je weer een overgang terug naar de draf. En doe je zo een overgang naar de stap en geef hem lengte. En probeer hem gelijk weer je hand te laten volgen in de stap. Goed, dan hebben we genoeg gezien. Bedankt jij ook, Armin, voor je presentatie. En met nummer 318 in de baan Edon van Groots Altena. 5-jarige zoon van Julius 486. Uit het model dubbel A-merrie van Uldrik 457. Met Amazone en eigenaresse Corina van den Bunt uit Ederveen. Goed. Beginnen rustig in de draf linksom. Aan de overkant zo een paar passen verruimen. Deze houding is mooi zo, Corine. Probeer zo mooi die neus eruit te houden. Hou hem zo mooi op eigen benen, dat je gewoon in een actieve arbeidsdraf blijft rijden. En rustig weer opvangen. En doe dat nog een keer volgende lange zijde. Maar niks uit, rustig aan. Doe je het nog een keer volgende lange zijde. Eerst weer rustig in die draf op orde. Ja, en daar weer rustig terug naar je arbeidsdraf. Doe je diagonaal van hand veranderen. En doe je hetzelfde op de andere hand ook. Je arbeidsdraf, makkelijk op lengte en daar lange zijde een keer wat verruimen en verkorten. Je mag gewoon kort een stukje verruimen. Dat je even ietsje eruit rijdt en weer terug.
En rij rustig een overgang terug naar de stap, Corine. En probeer hem in stap mooi van je af te rijden en je hand te laten volgen. En dan pak je hem aan het eind van de lange zijde weer rustig op. En als je hem in de hand gesteld hebt, maak je een overgang naar de draf. Als het makkelijk is, doe op de grote volte aangalopperen. Of ergens op de korte zijde. Blijf steeds zo mooi die neus eruit rijden. Hou hem zo makkelijk naar boven open. En ook in die galop. Zo proberen je arbeidstempo te krijgen. Dat hij daar mooi op eigen benen loopt en makkelijk naar boven je hand opzoekt. En als hij kan, kun je in de galop ook een paar passen naar voren en terug. Iets in tempowisseling rijden. Doe dat nog een keer aan de overkant. En dan maak je op de korte zijde weer een overgang naar de draf. En doe je een overgang naar de stap. En rustig van hand veranderen, weer ietsje uitschuiven. En daar zo weer in de hand stellen. Maak je weer een overgang naar de draf. Gewoon weer proberen je arbeidsdraf te vinden. En op de korte zijde een overgang naar de galop. En weer hetzelfde als op de andere hand. Gewoon weer je arbeidstempo. Ietsje actiever. Niet te veel willen sluiten hoor. Je op de lange zijde een paar galopsprongen verruimen en weer rustig opvangen. En op de korte zijde een overgang naar de draf. Dan mag je een overgang maken naar de stap en weer uitschuiven. Hebben we voldoende gezien. Dankjewel. Daar komt de 319 binnen, Doede van Kleiterp. Sterhengst van de 5 jaar. Vader is Alwin 469. De moeder is een sterpreken met de aanneming van Lutke 436. En Doede wordt gereden door Franka Loos. Oké, we beginnen in de draf rechtsom. Laat hem even de baan zien, Franka. En doe je zo aan de overkant lange zijde een paar passen verruimen.
Zo diagonaal van hand veranderen. Doe datzelfde op de andere hand in de draf. Dat je hem op de lange zijde een paar passen kunt verruimen. Dat je iets kunt spelen met dat tempo. En doe dat nog een keer op de volgende lange zijde. En maak op de korte zijde een overgang naar de stap. En dan proberen we een stap ietsje uit te schuiven, dat hij zo mooi recht naar je hand toe. Doe je zijn hoefslag volgen in de stap. Hem rustig weer in de hand stellen. Maak je een overgang naar de draf. En dan op volgende korte zijde aangalopperen. Als je volte nodig hebt moet je hem gebruiken. En anders kun je in die galop ook rechtuit en een klein pasje verruimen en verkorten. Kijken of je op de volgende lange zijde nog een keer iets kunt verruimen. En doe je korte zijde weer een overgang naar de draf. En daarna een overgang naar de stap. En rust op diagonaal van hand veranderen in stap. En gewoon weer zo je hand laten volgen. Je kunt hem daar weer rustig in de hand stellen en aandraven. Galop mag ook. En dan doe je hetzelfde weer als op de andere hand. Dat je in die galop ook lange zijde een kleine tempowisseling meeneemt. Doe dat nog een keer op de volgende lange zijde. En op de korte zijde weer een overgang naar de draf. En bij lange zijde zo uit die galop nog een keer in de draf een kleine tempowisseling naar voren. En doe dat nog een keer aan de overkant. En dan maak je op de korte zijde weer een overgang naar de stap. Waar je makkelijk ontspannen stappen en dan hebben we voldoende gezien. Bedankt. En de laatste presentatie onder het zadel, nummer 320. Douwe van de Bijschuur Ster. 5-jarige zoon van Tjalle, 454. Uit de Stermerrie van Duitsland, 420. En Douwe wordt gereden door Afke Weidenaar.
Oké, beginnen we rechtsom met de draf. Probeer in de draf op de lange zijde een paar passen te verruimen en weer rustig op te vangen. Hou hem zo mooi op lengte. En doe je dat nog een keer op de volgende lange zijde. Blijf gewoon in je actieve arbeidsdraf rijden. Niet te veel, niet te zweverig laten worden. Ja, hij doet het weer. Nog een keer zo aan de overkant een paar passen verruimen. Probeer gewoon je arbeidstempo te houden en een actieve, normale arbeidsdraf te houden tussen je verruiming. Doe je aan de overkant op de korte zijde een overgang naar de galop. En dan mag je in de galop ook op de lange zijde een paar galopsprongen verruimen en rustig weer opvangen. En doe dat nog een keer op de volgende lange zijde. Maak je zo rustig een overgang weer terug naar de draf. En op de korte zijde een overgang terug naar de stap. En dan probeer in de stap een beetje toe te staan en lengte te maken. Mag je over de diagonaal van hand veranderen in stap. Kijk of die je hand daar makkelijk kan volgen, dat je hem zo over die bovenlijn kan rekken. En dat je ook in die stappen een actief arbeidstempo houdt. Doe hem weer rustig in de hand stellen, in de stap. Dan maak je een overgang naar de draf. Gewoon weer je actieve arbeidsdraf. En dan op de korte zijde een overgang naar de galop. Nou, als je een paar passen kunt verruimen, net als in draf, kun je in galop ook zo een paar galopsprongen naar voren en terug laten zien. Niet te ver terugrijden, gewoon je arbeidsgalop houden. Doe dat nog een keer aan de overkant. En dan maak je op de korte zijde weer een overgang naar de draf. En volgende korte zijde weer een overgang naar de stap. En meteen weer daar ook proberen uit te schuiven en lengte te maken. Zodat die mooie hand volgt en dat je daar achteraan kunt rijden. Kijk of je hem nog ietsje van je af kunt houden. Net ietsje meer neus eruit. En dan hebben we voldoende gezien. Bedank ik je voor je presentatie.
En met dank aan de ruiters en Amazones voor het presenteren van de jonge hengsten. En natuurlijk ook dank aan Hergen voor de begeleiding. En wij wachten op de besluitvorming van de jury over welke van deze hengsten nog weer een ronde verder mogen. En voordat we de jury het woord geven, misschien kunnen we alvast iedereen bedanken die deze afgelopen 5 dagen tot een succes hebben gemaakt. We hebben prachtige hengsten gezien. Het was een ontspannen, mooie, goede sfeer. Vandaag wellicht wat pech met het internet en de livestream. Maar ook dat wordt komend weekend wel weer gefixt, zodat deze hele dag weer te bekijken is. Dus dank aan de HKC, verrichtingsjury, lineair scoorders, chippers, meters, niet te vergeten ringmeesters. Alle trainingstallen, hengstenhouders die ervoor gezorgd hebben dat alles keurig op rolletjes liep. En niet in de laatste plaats natuurlijk Manege Gaasterland. Hier in Harig, waar we altijd enorm welkom zijn. En elke vraag een goed antwoord krijgt. Ladies and gentlemen, we are waiting for the Stallion Committee to give the results on the 7 young stallions who were presented riding. But it gives us a chance to thank everybody to make these 5 days of first viewing a success. 5 dagen lang, waarbij er zo'n 300 jonge hengsten voorbij komen. En dan zijn we alweer stap 1 in het hengsten selectietraject. Enkele weken geleden sloten we jaargang 2021-2022 af met 7 nieuwe stamboekhengsten. En een paar weken later beginnen we alweer aan de nieuwe ronde. Met deze eerste bezichtiging, waarbij we tot nu toe 110 sterhengsten hebben mogen verwelkomen deze week. En dan komen er ongetwijfeld nog een paar bij van deze laatste groep. Maar in ieder geval een hele mooie oogstaal. En die zien wij allemaal terug in Leeuwarden bij de tweede bezichtiging. En van daaruit gaan de hengsten naar de voorrijdagen. Dat betekent dat ze komende zomer 3-tal keer zich kunnen presenteren onder het zadel. Om te laten zien hoe ze zich in het werk ontwikkelen. Maar in ieder geval met 110 sterhengsten zit er voor veel fokkers al een kroon op het werk. Om je hengst ster te zien worden. In een aantal gevallen de merrie-preferent. In ieder geval een bewijs over de fokkracht van de merrielijn. En als jullie eruit zijn, hengstenkeuringscommissie, dan geven we het graag het woord aan onze voorzitter Piet Persma. Om aan te geven, te vertellen hoe het met de laatste groep van deze dag is gelopen. Welke van deze 7 hengsten ook een ticket krijgen
naar de tweede bezichtiging. Ja, we hebben witte rook, geloof ik. Nou, een beetje grijs nog dan. Bijna wit. Piet, aan jou het woord. Dankjewel. Ten eerste wil ik mijn collega's en mijn lineair scoorders en onze ringmeesters en de mensen van kantoor bedanken voor 5 drukke, lange en toch wel mooie dagen. Ook het publiek. Het was vandaag een beetje rumoeriger, maar het is ook vrijdag. Iedereen is de laatste dag van de week. Dus dat mag dan ook een keer, maar de paarden moeten niet gestoord worden. Dat is dus ook onze taak om dat een beetje te bewaken. We hebben 7 hengsten terug laten komen, want die waren reeds ster. En dan hebben ze een leeftijd dat ze zich onder het zadel of voor een wagen moeten presenteren. Er waren 7 sterwaardige hengsten, mooie hengsten, die misschien soms qua beweging ons wel eens wat in de steek lieten. Maar qua exterieur zijn het eigenlijk allemaal sterwaardige dieren. En we hebben besloten dat we niet alle 7 door laten gaan, maar dat we 2 door laten gaan. En dat zijn nummer 305 en 317. De andere 5 worden heel hartelijk bedankt. En succes in de sport. Ja, en de proficiat voor nummer 305 en 317. De numbers 305 en 317. They get tickets for the second viewing. En daarmee komt het aantal van vandaag op 17 hengsten en 112 in totaal. Dank u wel, dames en heren. En mocht u de tribune verlaten, kijk even om u heen en achterom. Wilt u misschien even de afval en de resten meenemen naar beneden? Dat is wel zo aardig voor Manege Gaasterland. Dus neem alsjeblieft even uw rommel mee en dan danken wij u hartelijk voor het kijken. Voor het aanwezig zijn vandaag. Thank you very much for watching. And we hope to see you soon.